Dit is hier nu een canvasboord van 100% pure katoen. Als we dit eventjes omdraaien, zien we of lezen we dat het geschikt is voor de volgende schildertechnieken: olieverf, acrylverf en watervermengbare olieverf. Dit is heel belangrijk, aangezien we met water werken, dat de ondergrond die we gebruiken ook water kan verdragen. Olieverf kan ook geschilderd worden op een olieverf ondergrond, wat we dus met watervermengbare olieverf dus niet kunnen. Als ik werk op canvasboard, dan geef ik daar heel waarschijnlijk, niet altijd, maar meestal 2 lagen extra gesso primer op. Waarom nu? Omdat ik ondervind dat wanneer ik hierop werk zonder gesso opgebracht te hebben, dat de ondergrond mijn verf niet zo goed aanvaardt. Terwijl wanneer ik er een paar lagen gesso extra heb opgebracht, het de verf veel beter aanvaardt. We gaan dat samen eens doen. Wat heb je daar nu voor nodig? Wel, in eerste instantie natuurlijk een gesso primer. Dit is van Talens, maar andere merken hebben deze natuurlijk ook. Dan heb je een pipetje nodig om een ietsje water bij te voegen bij de gesso. Dan heb je iets nodig om in je gesso te gaan roeren. Een beetje water en een platte borstel. En natuurlijk ook onze vriend de keukenrol. Dit hier is een potje van, denk ik, fruitsla of zo. Dus ik hou alles wat ik kan die stevig genoeg is om daar water of verf in te brengen. Dat is altijd heel handig. Dus alle recipiënten die wat stevigheid hebben, spaar ik. We gaan daar een gesso inbrengen. En we moeten er natuurlijk genoeg in brengen, zodanig dat we de volledige canvas kunnen bestrijken. Dan neem ik wat water en ik voeg dat bij de gesso. Waarom nu water bijvoegen? Wel, het strijkt gewoon beter. Je kan het gewoon met de pure gesso. Dat gaat ook. Dus maak hem niet te nat, de borstel. En dan gaan we hier in de breedte gaan strijken. Wanneer we een eerste laag in de breedte strijken,
Dan gaan we een tweede laag opbrengen en in de lengte gaan steken. We gaan die dus kruisen. Wens je dit niet te doen, het kan, zoals ik al eerder zei. Je moet maar eens proberen. Eerst een schilderwerkje zonder dat je gesso opbracht. En dan een tweede met gesso. Zodanig dat je ervaart wat uiteindelijk het verschil tussen de twee is. Maak ook dat de boordjes goed mee zijn. Ziezo, en dit laten we nu drogen. Ik denk dat het wel een uurtje nodig heeft om echt helemaal droog te zijn. En dan kan je er een tweede laag op leggen. Dus en je kruist gewoon. Dus niet opnieuw in de breedte, maar dan in de lengte. Wanneer je een tweede laag opbrengt, kan je eventueel de gesso tinten met acrylverf. Dit is hier Sienna Naturel. Waarom kan je dit doen? Je kan natuurlijk gewoon op een wit doek beginnen. Maar als je zegt van dat wit is mij een klein beetje te wit en ik durf niet goed, dan kan je daar als eerste laag dus een gekleurde gessolaag opbrengen. De kleur kies je volledig zelf. Je kan een complementaire kleur gaan kiezen. Je kan een kleur kiezen die overeenkomt met de kleur dat je vindt in je stilleven of wat je ook aan het schilderen bent. Dat is opnieuw een keuze die de schilder maakt. Ik heb hier nu rauwe sienna ingebracht, omdat ik van plan ben dit hier te schilderen. En om te gaan contrasteren met het blauw hier, heb ik als eerste onderlaag een warme kleur opgebracht. Een week geleden bracht ik deze glacis aan met cadmium, die ik gemengd had met cobra pasta. Nu, ik las dat deze cobra pasta uiteindelijk een kleurloze verf is. Maar wat merk ik? Dat dus de ultramarijn volledig droog is. Het cadmium bijna droog, maar datgene wat ik met deze cobra pasta gemengd heb, is nogal kleverig. Dus na 1 week is dat nog altijd niet droog. Is iets om over na te denken of je het gebruikt of niet. Ik was nogal wild van die pasta, omdat je dus opake verf kon mengen tot een zeer transparante verf. Maar blijkbaar droogt je verf heel langzaam als je heel veel pasta door je verf mengt of door je opake verf mengt. Ik las dat Cobra iets in zijn verf zou doen, waardoor de droogtijd van deze olieverf allemaal hetzelfde is. Normaal gezien
is bijvoorbeeld een rauwe omber een zeer snelle droger, terwijl een cadmium een zeer langzame droogtijd heeft. Dan heb je nog de kleuren tussenin, die dan variëren van 2, 3 tot 4 dagen eer dat die droog zijn. Ik heb dus een experiment gedaan met de kleuren die ik heb. Ik heb ze natuurlijk niet allemaal, maar wat zag ik? Dat inderdaad deze omber na 1 dag reeds droog was. Dit was ongeveer na een goede week droog. En dan had je de kleuren tussenin die ook 2, 3 tot 4 dagen nodig hadden om droog te zijn. Dus dat de kleuren allemaal dezelfde droogtijd hebben, dat klopt volgens mij niet. Je kan zelfs de proef op de som nemen. Je neemt gewoon een klein beetje verf van elk op een stukje olieverfpapier of canvas. Je schrijft er de datum bij van wanneer je dit hebt opgebracht. Je kijkt elke dag van welke verf is nu droog. En dan zie je op het einde van, ja, dit droogt na 1 dag, dit droogt na 3 dagen enzovoort. De moeite waard om eens te experimenteren. Ziezo, dit was het voor deze video. Ik hoop dat je er iets aan had en tot nog eens.